Dajo nanae, ajami dajo goro enwae. Dajo nanae, mi dajo goro enwae. Dajo nanae, anana kemenitie dondro buzu kuminitie. A community gronta pu pipri ankara busul community pu kribia sonu matabi baboro mindi babe community dari adam bifo tata basi balai basaya ngala basapia de ukumalua matade anontonu anonfran abretiti dajona nae ayami dajo goro yenwa Ajami dajo nanae tade natina baby bada ankara community we troki manja usukuro biko babaje mpono manafu bigitrika tade nasi kai community ado provodani mitwa mayo yote te mama bakro bijani dajo nanae ajami dajo goro enwa Ukopizonu kopija goro mindi babe community. Dajona no, zapona bromanu zapona brotando. Dade ovanuva mainu ampe lali. Dajona nae, ajami dajona nae. Chisebi dajo goro yenwa. Dajona nae. Archimam me Barouan Suite Odik me Prota Studio voor SRS. Tapa Satra Bakana voor 24 augustus 2013. Want bijzonder day, was op dadelijk gezegd dat die nou een bijzonder day. Me bar Allah, de trouwe luisteraars voor mij, sang e Archie Jaso in Sernang, in de auto, in de huiskamers. Avans pek moet de in Sernang me Barouan Suite Odi. Ook toen mijn internetluisteraars, des maar voor Radio Familie. Dan mijn een speciale groet uit, want to bigisma. Sang eigenlijk, ja, vanaf mijn ook boy mi kan ding. Mama Tina Alvarez, mama Pauline Augustus, toen nang Masra Frank. Pauline ben verjaard is der betap van 75 en ben sago even met alle de familie met bakami British allemaal en was mi moro vaak en mi British taki sommige lobby de ete ook toe en moro belangrijk wang tak alle des man die se Archie Majauzu me bar odi ook toe mi taxi mati Micho en alle taxi mangsas do Archie Majauzu rij voorzichtig nog goed om zien nog kies wint in de auto want die er zijn het mogelijk allemaal me baruan odi tide u abi tu gast mi gast na tide Carlos Dikang dadelijk Carlos Dikang onlak uit Sumana eng en uiteraard mi abi no tu gast sa erbij dat we een speciaal reden dat dan master John Courtaar na mevrouw Christina Kromo Pawiro en den woyere dadelijk zeiden de jase ook toe en uiteraard snood jase nou zei master Ramon Maknak adumang na sang alawiki we proberen voor chatje lerikong en ti apwan vraag ik kan stel dan master Ramon e proberen voor piki dan asabisa abiso mogelijk. Dat dan met geen intro en mo begin a uitzending disi na item disi. Min druk wan sanja weg even. Hij zei ja. Nou deno. Dari wa voor today en voor alle channel. One nation again. Kaba Santa ye de wa ilon to grow tape.
Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. If I wire, opa wire below. Beja pasa you also too. Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. Ayoyo. Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. Awaya, opa wire below. Beja pasa you also too. Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. Kaba kaba Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. Mama Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. If I wire, opa wire below down. Beja pasa you also too. Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. Ni mama Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. Mama wire below ba. Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. No beja wire opa wire below. Beja pasa you also too. Santa Yeye de Wai, lo tugro tapo. Archimang, tiden na geboortedag voor Master Ramon. Ay herdenking van geboortedag voor Master Ramon Magnak. Master Ramon verjaart tide en na tapu tide 49 jari. En we baren wan hip hip hoera.
Ja, Archimang, dat bij de verjaardag pokoe speciaal gi mas Basi Ramon. Basi, van deze plaats uit, me investeri, me wens u boejari, gezondheid, succes. Dan bovenal romantiek, want de man ook toe moest op romantiek in de Libi. Masra Kurtar, na mevrouw Christina Kormopawiro, met u een gelegenheid voor voorsteer meneer Ramon, want dat ook speciaal ja zo. Ga uw gang. Eigenlijk eerst wat altijd Christine Temi tak ay mi waka fosi dai waka baka mesa fusere ala da oboket umas maka fes maar goed mi wa mek gebruik van gelegenheid die si wanang mga Christine uset mo fo today ube na Basi Ramon en uteng tak mit mga Christine u krude tak yung wisna fanofa u des den kursiste soru utanye ji ubasi want if enobede da sanobo wakanefa lek fasa wakanefa en for me say uit mi lek de Joshua want trawa de wakam fesi mi fenitak mi na madrika uit imoni ma waderi musde en mi chawa special sort de achima maka achina basira was special so dringi mi chako disa na so much my dringa disi en mi hoop dat wawali steda praxe brochi dan if Yusuf trek het terug daar je na kon snap je begrijpt wat ik bedoel mi is zeker dat je bel me op wat als hij daar was serieus drank dus mo gena ala respecti fasi mi no open make you open serefi ala respecti fasi dan me langa dringi disi dan mi hoop dat sansa waka moro sweetie in a relatie sa mi mga ajuba ubaw op. Alsjeblieft. Tanya na bobo tanya yun wakom opoluko po siyara. Want dan of te mi gwa sa dama on plop. Ora na Yani mus lukken later. Zeg dat gewoon bijule. Verlanglijst. Zeker, alleen dat zeker 3/4 pusera. Als je bang nou masra want de bezig het pak een cadeautje uit en dan batra na ja, dat is het even Southern Comfort. Southern Comfort. Nou wing nou rum na sale. No, nou whisky, maar nou whisky liqueur, maar zo bijis mij drinken. Oké. Jima. Ogi tanyina bobo tanyina yen wakataki ni siri tema o mamba korobija na ngane fusa isina na kedwa man kedwa posasi an kemponu gima di meken gronta pu habi hala kumti ankara bobi we madasi ai want me anu maftranga sopitu en dis na echt terugtrekken en naar genieten ja biji garantangi. Oké, dat is het. Is nou een maas Amerika met chibritaki min of riari flukuta marat met tijden taki unokong dama amai conference me. Na entel tan zo toch. Na entel. Me wangi masra Carlos Dikan ook de occasie voor dat kwam woord tegen Masra Ramon en dat bakal dat hij dan we beginnen het programma serieus. Ja, Basi ook toen me zei me versteri nanga abdeju tide en we begi gado kiu fasa kibri moro dunsu yari na umindri ete en fuyepi lanti nanga volk nanga de problemen sande tapa gebied voor oude kosai doe alsjeblieft van harte gefeliciteerd en godsrijkste zegen. Mi brada Carlos Dikan mamnok bayeri taki jukanto gangami. Bisa taki mo kisbita pa kami desi ma. Ja, alles peci pispato mo dat melo. Ja, papa, we Arkimang
daarna zo. Ukoya fosto in je studio. Dan ukong uanga Basi Ramon. En van Ukoya toe. En alle respectiefing. Als uang je daar je lont toe. Dan we wisen. We verstering. We gyaka kabaka. Fu ayari fensa taputide. En we hoop dat je alles aan sago bungen. Ook toen aan wie. Dat je graag dat Nee, ampana yokoda. Oké, today, Archibang, mi abi toestaan behandel. 1. Op Saarafu voor Masra Ramon en Libi. We kwam je evaluatie voor vanaf het begin Uroko, Conteno. En dan mo proberen voor met Masra Carlos Dikan. Want Masra Ramon, Bahamiki, wang meester in afak. Dat na we karing ba amukoni. En amiti dati, omu voor Masra Carlos Dikan. En mi wang actie dadelijk Masra Carlos voor amang gimi ansa en ervaar nga meneer Ramon enka jiwa oordeel voor sabi sana a karakter nga a niveau voor Masra Ramon. Dat kwam kon meten, maar voor Archibang sabi taki a kennis van de aanwezig, vakkennis dong en morovara zo diepgang als a abi. Masra Ramon, leksa mi taki ba op Saarafu, olanga ide bezig no nga afak voor dumang taki tron dumang de no. En eigenlijk 49 jaar toen. Ja, geboren om me. Maar demi bewust dan ik kan taki officieel na teleman purika door wan misfeit over wan basi mus make you feel kan tro wan basi. Na anasan sanesma etaki en het denken dat tetak basi das ma hemor of je lagis ref nee. Een meester kan alleen door een meester worden gevormd of gemaakt. If you know een leraar, van je kan studeren af. En dat is al eigenlijk, ik moet vroeg eruit. 15 Sadbeek is me volledig ba. Een proces duurt een aantal jaren na 19 zo. Het is door die bureau ook ba. Maar officieel dan na 19 kom je. Zo 20 dan Mikadoro. Dus eigenlijk bijna 30 jaar ik ben je bezig gaan afvallen. Sowieso. Dus dat je die praktiseren. Ja. Doe man. Praktiseren. En suma bij de je opleider? Pa Frans Sandy. En abasi sancharaneng trabiji basi kombo mui bakadati ma nangales peki de ma buskondre taki bas Frans une kompuri basis schapnai anu we kapu ina aksimo fosa yube kapu ba. Ja toch, hier en daar denk ik een cadeau die denkt dat nou een mooi zijn dat je denkt je hebt je versteviging. Ja, maar nu non vergeet zonder steun van ma en vrouw, amma die kweki mi vanaf mij toe ik toe Malina plak, dan kan de san no ben wakatu na den toeston futuf mi dape. En eenmaal ik aan een suma bij de vrouw Malina plak. Waf den Biji en nogmaals Biji kenner voor Winti en de zin voor Banyatori na madati bemde if you no Biji dape ino Biji nog ba sabi voor Winti na dressi dressang mishi de grasbrand wonde inwendige sikif umasma anap na baarmoeder na lever sikif op China disi sadat na no ben kan pak aan asma be pakken binnen no time aan en dat aji ajuto maar mi hoor misref maar voor dat geestelijk maar mi awanig da pe yani so menisma sabeng en dat kisa buku fam en sa aidu trouwens voor sabi tegen om vleesboom allerlei soort toestanden dat die en inwendige toestanden vooral umasma geval in een kisitje en zo en maar dat ben ik zijn voor 1 gram afslavertijd. Okay. En overlevering vindt strak en zuiver plaats. Dus alleen kon voor boemzee als korbe een boek schrijven over mij, Basi Ramon Magna, spirituele biografie. Daarin ik kan lezen dat hij mij haal dat aan Masra Salman haal aantaki. Basi Ramon plus 100 jaar ervaring. Na de bisma de bedoeling min of de weinig zijn kies alleen baka. Ap winti anonoti, kies winti anonoti. Kies vorming, de awinti ik nap baka a vorming die hij herken baka, herkenning dat disna fosten sani dan automatisme ik kon dape.
ter sprake ay bekrachtiging. Miwapura apisi belicht apisi pe van 19 tot minstens onlange als er kan vinden plaats. Samen met de Amoro was die ervaring in apisa dat die sang seki zo taki. Sam ik indruk uit in apisa dat die. Tijdens de Afrika-periode, wie? Afrika-periode, dat je shitaki, er zit veel meer tussen hemel en aarde. En dat je shitaki, je kon lepi voor kan begrijpen bepalen zijn. Je leren voor kan controle en onderscheid. In een piste dat je vindt, je dwaal af. Je maakt trasmatje uit broeia punt pekande, je maakt je basie uit, voordat je basie no wani of je basie wan bedrijf of horia baka, niks van waar. Dus we stemmen voor a jeugdigheid vie. Juist. Kan ik niet aki iemand op dit maar gevaarlijk zo maar. Na jeugdigheid wang, if you dep ching gewest is ide eerzuchtig. Zo gwa in zo je vertrouwen die oudjerselijk naar bonsani, maar door libi let mindri watra zonder roboto. En die mi hoor misref nam conscitak no me bigisma nam bigisma en na teng mi wachtif san konen presi. En tide missa omen storm omen sani me shitak mi sei komino mashu mumoro. Omdat mi saden san disi. En if mi luku fosi komit no dan waarlijk sa pabele mi tak yuno mag apfianti. Dan me kis ati bro me denk sapa I kon tegi mi. Me denki man no be uit want a respecti bende. Maar nu zie je dat if je doa roko dis boom, dan ano de nodig schrijf je op Fianti ka op je maar junom abeng. Omdat je overal, junom is van natuur en je zal daar worden ingezet soms bij no denking. Sma odraika je baka die de ben besmeur je, nanga ontlasten tamara, de wan kon krim je nanga moroswit odeur. Omdat die asma shitaki, sa eidu no boom en if achier je dat je asrakta aforo nanga goat exi. En jum de verseffenis gezend voor kan draaibaak af je pas, maar daarin ben je dan groot. Want soms apis ik kom en denk dat ik mo potentie no, maar ino mag. En moromi kon bigi, moromi kon shitaki, desandat no absent figa nga urak na haat na desandati ontwijken, mek mati tambung. En na trasi gade sorry tutaki, minstens ma kositi na low sani, na een beproeving. Mi konshita ki wan pis mbe denk in een rokolat boy of mo cheer misrefi of mo ontvluggen aan disi. Maar toen si porne na ngane sandati a porning hoort erbij. Bij ieder succes yo kisa a beproeving voor tets if you de a succes waard. Tide me lukunanda da if mi batisma di no mag mi 2000, 3000 buwang ekom bij. En met takabrat kan voor me voor libisma lop mi. Overal alasei mi go na strati mi kan go no na mi stop mi auto na foto mi ne waka 150 meter dim no mi 10 stuks madina dag meneer Ramon dag de transma mi no sapsrefi ching na nga bigisang ewa hoor mi of het tak eva mi of san de meeste mi no sabi maar je blijft beleef en in attacki to ala day ala mante mi op een aantal sms ping of app voor over christelijke toewensingen dus teksten uit de Bijbel heel opbeurend. Ja. Trasma gewoon in Suriname, trasma voor en dan voor nengeres ma wang. Jampanesi, Hindistanis, Neisi, Ingi, alasma herdi mekisi echt wan power voor smatak ai hoor zo door no mekisma sakaen so dus dan ding soortu positief san dati en mek alla dentra negatief san waigwe. Oké. In 30 jaar ervaring, men neem aan dat award toe te maken discipline. Dat nou op de presparis en is aan mixang taki zij dit idee. Zonder meer en de maaf me eschen drape toe. Maar san befet altijd van wat herteam sang. Min mango misa een voorgrond af mi kombaka en no mi de gerust. Akata kondre op one tof herteam. Boita stichting bestuur, boiti dat die Auroko team voor dapa eenheid zijn dat het zo den jongens en den vrouwelijke leden na gewoon trouwens dat rakutat kan takas doen ja na gewoon van de bloemen. Asan sambe wanif mi atina dati want ibrisma kan asma connect want tule anoma horen na de reka say ja akatau brok akatau san you no be make akata fa kan dat kote akatau brok maar je shi apis haat na nga egoïsme maar tide mi ap team sam kan tak ai dit is mijn droomteam en ik van mi wens dat ooit mi make one tour lon grond tapanga ding mi odwing
En hij komt morgen in een bereik. Spotting en va unotakete, maar hij komt. Daarmee gaan we een trappizie. We hebben nog steeds over 30 jaar ervaring. Als je vergelijkt dan als hij begin, die begin eigenlijk doen man eigenlijk terzij door een nono de. Soort niveau me kan schrijven toe. Want walo doen man de, walo sabi man de, maar if you select man taking. Vorige week ba met een master zou kan nemen ba amukoni dape soort ervaring delen lang maar veel kan sabi soort level je hebben een meester te paveld voor binti. If de man voor magre abenanu e arki de man voor sank moteita richting voor basia brenkwa bra bomponu dabe se voor magre. Dat de man dat sabita ki de man dat zijn na meesters, na toppers, na Marwina zijn. En of de bijiman zijn eigenlijk tik stuur dat pe over na ama aparat commitment na Amukoni na een neefje deja charen commitment voor verleden week. En mensen eigenlijk stinkt, maar met mijn vergelijking, dan me draai de man me van de reageer. Want soms van Abbas in de moro bepaalde maar in een meeting dan in een sapva level dem af maar van meeting toch. En dan je twijfel dat je kies briefje bakken want dan op een bepaald moment de man dat naar volgens het boekje de bouw zijn op. De aman komen bepaalde passie aan wakata man de nieuw door voor. Ja. Alles wat en amai volgt toe if je volgt de one dat die. En op een bepaald moment dan amai doe intrede op je van mij het ik over. Oké, dadelijk ook wat papie maar dan met mensen Masara Carlos Dikan, die pikita pa afvraag sa mistel, want één ik zeg dat je eigen lofsting, maar één kan tak precies kan ervaren, maar we kunnen een apokudisi. Hallo. Hallo, werk dat ding, test. Ja, oké, mensen, hi. Ik ben Esseline en jij luistert naar Power 96 SRS, juist, ja. En blijf luisteren. Groet je moeder van me, doei. Dat nou, Masra Rijwal, sabi ko op je intermezzo. Masra Carlos Dikan, utaki zo net ba, Masra Ramon mit anga a omufio ba Amukoni. En minstens vanaf oting is op Masra Ramon, maar give me you ervaring na meneer Ramon, uitgaande voor afei taki sabi taki ja omu ba Amukoni sang. Nou, meester in een vak toe. En je bent erbij tijdens de ontmoeting voor de toeman. Ja, wel. Ik kan je op verslag zijn met mij. Ja, zeer zeker. Ik kon leerschap libis, madame. Zo, ik kon leerschap ben. En die midoro drape a ontvangst. Nanga vast vades maar dena pressie. Dat je reflecteert dat iedereen welkom. Lobby. En lobby de. En de doan sani. Je kiest tekst naar uitleg, waardoor je begrijpt naar zijn ieder bezig. En dat nou of de sani sang, of de moro prins Paris sani sang, en meki ieder drape. Oké, voor kom bakat op actie, ervaring. Ad de sotaki basi we actie met ak voor mi konang in een studio, nooit actie mi. Maar misevi. Mino de sofara ete takjong mi kan taka kromati en zo dus dan mi sukuansma sang enange kan takiwan to de drape de tongo sai taki basiramo tak no sa bijna 30 of 40 soort tongo inoma verstande dus dat we sukuama sang mi saptak ai amadis de tapwa level da masa takange wel addi dati abegi grosching losu a protocolaire gedeelte tjademan kong met kennis buena dofo begi ala den so sandati begi dan a moment sang de mat takko een pisi drape dan no ma volk de ma mora de tu ma wado bo sapsa de du we si de bai taki de brasa de serefi de taki de brasa de serefi ala sot fasi en dan ja tangala so aksi tak mo we taki mo le la ku uit sa we taki dus abede mooi sani ala maschi e gro de rokoma fama serefi de bakama fama sabeda pere ma serefi tak yon sam na baka atiari bere base tak de tongo di so baka yon wala kami no yere basi isap alamas chebi alamas che opo makades abero top de foldera pe adi dati oké ja man masala mo na mi poda you want inhoudelijk
los niet verstaan samsa, maar je kan je zo morgen inhoudelijk samsa, zij takken abasi dati. Kijk, de man tak in een vakterm van a religie van roko de man tak is zo matambi na isokoro. Dat want dat kwam somata ne fong senloos. E voor mata e fong misi de afstand is op efano alesi dana bana e fong da pefano dat dana gruweri. Den tak tu watra neme ki bari so umar. Efu iera watra bari na wan stond dat van pisfudu mek awatra ka mek bari. Dus efishi apadatit op soani voor een bigiman e bezig dape en hij kisi antwoord. Minota ka kis tegenstand, hij kis antwoord daarop. Ja. Betekent dat hij wansan dape zij hier en pichembaka. En dat is jij goed op een bepaalde level. En na lange tijd met man voor me basi niveau dat hij me ben kan viertak ai disnami. Zo turbe tak zo. En je gwebaka in het verleden en anoja gwebaka in het ting en dat met taki de man zei tak da duma zomaar mek den tak da dumang maar duna nga duna tu dat je gwe in het ting ik kan gwe in het ting voor slaafting ik kan gwe in het ting voor slaafting Afrika ja maar ik kan gwe in het ting voor slaafting Afrika ja maar te dat ik ba dat amouche go moro fare in het ting voor santi bende do kwatratori nanga dumru. Want na donker ben uitspansel ben de helemaal donker en daarin awatra en de jeje ben de en die meki dat we gaan den tordati en dat we gaan den tordati dat den taki pichinenge na ngoma yemo dat want taki de gi antaki if you no dorom manenge true in de man verstaan ano taki discrimineer umas ma di lepi tu maar te dat pichinenga umana suma de masma di no niveau wordt ook tot kinderen en vrouwen gerekend. Okay. In een geval dat die, nou ik word op een niveau die naar de jeje is bezig. En dan alle jeje mango in de mensen dat gaat actor baka. En daar zijn er wetenschappen daar, dat krijgen die bepaalde jeje, we doffe je zie aan de jere over zou je tak moro. Bepaalde hoge pieten, den hogere goden en gado kan volgen den tot dat maar jo sang na cc de komora ini en daarover ube taki in aluangete en nou Mr. Minoyere wang in foto jaso heel weinig foto maar aba aan niveau. Ano tak de winti node, maar de ontwikkeling zo vara, of men heeft geen tijd, of den op een of andere manier, den ne contact a pis dati. Ne contact uit. Nee. Okay. Wawan de eten na binnenland, wawan sada foto, misa wawan to bijima die de eten maar heel weinig. Dan moet draaien nou, wan winti poku, komanti man, komant met takasabong, komanti man, onjere. In de een zeggen dat meneer. Mi denk mi saba poku, maar oké, alla poku Sandra we commentaar atapu, dan usaji commentaar ook hierop, waardoor direct we corrigeren. Oké. Maye, kumanti mauye, maye, kumanti mauye, lawanda jenta mai, kumanti mauye, maye, kumanti mauye, maye, kumanti mauye, maye, kumanti mauye, nada de kama kumanti mauye, maye, kumanti mauye, maye, biponenga uye, maye asanti mamboye. Kumati mauye, che maye, kumati mauye, maye, kumati mauye, maye, kumati mauye, nana de kama kumati mauye, maye, kumati mauye, che abem saina, abem saina ye, abem saina, sabina obiama o, abem saina, sabina obiama ye, abem saina, sabina obiama o, abem saina, sabina obiama, abem saina, sabina obiama ye, abem saina,
maye kumanti mauye. Maye kumanti mauye. Nawangade kama kumanti mauye. Ajima Pukulis na 5 minuten zoveel. En aan het lang aan toen zie, maar ik gooi naar het van programma van mij. Maar de ramen mogen koten precies op poeren. Ik vind het verder erg. Nu want ik het om tien precies kan ik pikir aantimang. Misschien dat ik telefoon naar rood geleend. We kiezen occasie dadelijk voor man verstemmen meneer Ramon. En dadelijk over enkele minuten we begin wat ik hier over Kantamasi. Want vorige week we beginnen aan Kantamasi Tori, maar we hebben een gelegenheid voor stelvragen. En we ronden ze het af. Mi ook toe op internet op een bepaalde net. Voor zoeken op zijn takkenboot Kantamasi. En dan voor abitje duidelijkheid dat we handelen is dat hij. En dan Master Ramon zal die commentaar if sang de liti of sang de liti in afasi van enkisa leri. Dat ben ik erbij. Master Ramon, laatste piece voor jullie bi. Idee wang machine ook toen hij een verzadigd mangba. You know, young boy 49 jaar. Van jou efiri een moment die ze lik dumang. You abba bevrediging tak i asan de samusa ete of fa. If me wanwasan ete qua geestelijk, dan me greedy, me hebzucht en dan me wantung si furu. En alles wat er is ongezond. Mi doro, alles aan mi doro, maar leren ik al leren in de zin voor zo mentra invalshoeken de vertrouwen. Zelf voor dat rasons meer leer sandja. Van benadering, van is je een bepaalde sanin. Zelf van mevrouw Kromo Pawiro, leer. Ja, het zijn intelligente mensen en den op invalshoeken. Zonder den sabi, me kopieer soms dat dismo pot bij temi etaki of temi etjago. En zo je leert vis revita. Maar voor doet dat mim sreka san poti, minetak mi lepikba, maar je man pot mor sukruji wan santa sukrukba. Ja toch? Maar me leri, maar ook toen me leer voor dens maar a groep sande om me heen, me van hieruit me bedankt den toe, want mi nieuwjaar oorjari na lektide na mi, is de bende mi oorjari tide na mi nieuwjaar, so me marche mi jaarwisseling, en zonder denken aan dem no behalen zo toetide baka, want a team boom, ook toe, want bijitranga me sen go altijd. Dem Chinda Holland nou, na dem Chin voor me, Daniel, Seferni, Rafania, Gilly, hij is een lieflandape, en alle den trasma sang steun, nanga mofo, sang steun, nanga ati, sang steun, nanga do, allemaal meer bedankt. Dat die mis donja zo mi de wel en gezond. Vooral dat die dat ra neka misking. Awan dat ra sang e concurrence bij miskina dat ra goed. Dat je wel dat je leeft arts donja. Dus eigenlijk gado danga mi ala fasin, gado danga ala smatu en tenanga lekpai itake en tanga is dat mi no mag de ontevreden. Mi sit dat mi kon stabiel in a alibi en if a probleem de me gooi aan. Dat na mi. Mine ontwijk den sandati. En ete walisi kan de sma ben de sambeng mi ben behandel. Kan de onwis kan de bewust of onbewust. Of mi ben mi takwan san di mirike ay mi aleti of san comfort fear over jasma mano so uma. En herten kan das mas danga sani ati van hieruit mi friati de manom de dak me presier dasma danga sani met apis dati dan mi pardon ego dape baka kan den ben doa handelen tu dina buma ik heb het ook niet door want bewust mi no kon doen dat no antak mi bumoro alasma maar bij deze dan ook asma dat me pura san dat ne ati dat no ben daar bedoelen in de man zo'n voetbal dat kon na fesita want dat die kan zijn want soms je idee helemaal op Friesrefi maar kan die hurt want trouwens inosabi mang no so umapchino so bij deze en alleen om mijn felicitatie naar hier toe maar ook mi verontschuldiging naar desma dat die dan mamoro switje me toe mi die allemaal gelegenheid voor versteren maar nog die missie Christina a gelegenheid en mi want ja ocasino want mi shifa el lukuso ma alla calme ta kera mevrouw Kromo oké ja boem gaat u gang Basi Ramon, ano altijd met taxranan tongo mami. Ja, voor het eerst hoor ik het. Maar taxranan tongo. En Jona mi e wader afasisa uka waka na ngayu. En fudati
Mi chawa chinso, unu chawa chinso waardering, blijk van waardering. En mi hopen dat als een fiti dat iemand gebruiken toe. So, mi wensen alle succes. Nanga was jude voor unu toe. Geweldig man. Atomo ben je precies. Weet u wat u hier gedaan heeft, mevrouw Wero? Na zeker, na mijn huwelijksstrand na mijn trouwbroken naar Holland is jaren terug. Jaren, mijn bremoren 15 of 17. Dan kreeg ik weer bloemen door iemand aangereikt. Dus ik vind het vaarlijk sani. Nooit meer eigenlijk was maar een lange bromtje die persoonlijk takluku disnafu. Dat die. Kan de abromtje bij komen naar tens maar kon kaden kraaier. Maar dat mijn potjes makra. Ja, dat voor potentieel was. Maar na jaren was maar lange bromtje die tak ai luku jaso. En bromtje dat betekent geestelijk voedsel. En mo teken mee, au go me camera bigi hè. Vooral van no mi wanda pe. Ook is wel mooi precies afhasis ook is in mijn camera Jones Rode. Hartelijk dank. En dat is wel mooi. Dus is een kunstwerk zit in bromtje ja. Maar mooi panje met zilver, met een soort vaas. Van batik hè? Ja, batik. Sang. Prachtig. Als je man go over dadelijk tapa tra onderwerp voor Kantamasi, omdat hij vorige week op begin aan Kantamasi. Maar Ramon we sluiten precies af. Misitaki we beginnen Archimang dadelijk een gelegenheid voor bel, maar taki voor si van Kantamasi en we leren Kantamasi in een dispoku. Gaumade, amasi koro. Gaumade, amasi grewa. Ne koni koro, ne makama. Iwa kone sa wabire. Inati ausa, wakuta ausa. Wima fuwa kama tiye. Soya pego, ego pawa pego miche. Asasi akere banana. Gaumade, amasi koro. Gaumade, amasi koro. Ninga, amasi krewa.
amasi bari tu pre dat na aning atitel fa pokulisi kanta masi pokulisi. Dat schrijf je zo? Dat schrijf je, maar anobari tu pre asantaki in en tongo. Ja. In Luangu akanta sitaki amasi gade bari tutepe. Nou, interessant dat ik. Ja, dat wantaki oorlogs trompetten. Oh. Na oorlog hego. Oké. Amasi kanta sine tak switch tori lek faus do elaflafu. Nee. Dan meka mai tegi tuto. Tak sinds is de miser me awidja dan bai won tolo. Sinds is de miser ala mi switch tori kosani bai gong. Amaset koji gba. Ja. Tute pre dat wantaki we gwena fetin. Oké. Nee, bari to. Tak amasi bali tute pe. Das ane tijd dat mina temftrasani oorlogsschaal dat ataki. Ja. En een belangrijk fever stang sa asingetaki. Dus nou een verdraaiing bakken voor woorden. Oké. Maar zo Ramon, vorige week moest zetten in tapu. Kan ik tak toe, tepe amani grewa, dat wantaki, amani grewa na fetinanga vigilance. Oké. De vigilance toch, amani grewa. Dan een speer. Ja, dan een speergevecht. Oké. En dat is niet zo lekker. Vorige week dan zetten in wat tapakanta massief lectuurs uit. Misabita walos ma ego tapa internet. Fugo lazy, fugo scoren deze en dan afiti zo tak te untak wansa jasu na uitzending. Dan migo lazy, dan mistak hey, dis minoyere of dis meneer ramo tak trafasi, dan umus takasa lik fasade. Tapa internet migo tapa net mystic.nl en dan lees het volgende meneer Ramon. De Kantamassi is een boesie winti met een verre oorsprong. En verder nog, de Kantamassi behoort tot de lagere of de middenklasse winti. Is dat nou true? Het is wel verre oorsprong, daarom heeft ik geen seconde ben daar mifosi bende. Ja. Het was altijd daar naar Gadopoteng ter plaatse voor evenwe. Maar een lagere oorsprong, dat me denk als magoton sifara in een fantasie. Dus nou een kanka obia dape. Dus nou een hogere. Een tap obia, je behoort tot Jebri groep. Oké. De Kantamassi is bijna verwant aan Puku winti. Dat true? Ik kan vergelijken dat zo. Like wij koda kwa Okaner, ik kan Saramacaner. Ja toch? Bijna ik had dat. Ja, dat kan. Dan het is morgen varen dit tak ja zo. In tegenstelling tot de Ampuku, die zijn oorsprong in Afrika heeft, is de Kantamassi een stranang grond konvo om winti ontstaan in Suriname. Klopt niet. Ja, Amasi Sambenja. Kanta Sambenja maar Kantasi Kong. Trouwens pak motanga Luangu Tongo. Zij de eitak in een weti kamisa nenge. Oorsprong daar botak oude weti kamisa inji. Ja toch? Dus dat zijn de logisch voet, dan maar zijn toch de go verwaarden schrijven. Maar omdat na hoor heel grond tapu op Kantamasi. Na hoor a even weer. Kogo even terug naar vorige week. You les na uno, dus lika sabi. Taki 3 soorten Kantamasi. Ik kan herhalen, maar soort van soort 3 de. A Corogado, asai making en also na den termite de lekuduloso. Ja. A Kantamasi of Gambelo, die emek de Olona grong na Brudu wan sai spoit Brudu. En i Abamuagado of a Tea Kantasi, dat na den bijibus lian. Oka a biji uduloso maar dat den a bijibus te amate boweek. Maar de nou een lian. Ja. Oké. Den 3 dati. Oké. Dan de archima achasanati. Dan want trataki jaso tapa in een item voor mystic.nl. Nou, de Kantamassi heeft zijn huis meestal onder of dichtbij een lokoboom. Wat is daarvan waar? Het klopt niet. En zelfs mij bedoel naar een lokoboom. Ik heb dat mij bedoel zeker kan country. Ja. Maar toeval akan drapen. Toeval, want asan sa itamoro os fur na den biji kan country alfa biji busi na ampuku. Ay tanga pagado drape. Oké. Toen want er uitspraak ja, als men dicht bij een Kantamassi huis komt met een kompas, raakt de kompas totaal ontregeld. Wat is daarvan waar? Mekasma sang di aboweren dati. Go studeer Chimoro Bung op zijn westers. Dat is dat voor pressie, vooral beertje pressie zijn lei magneet. IJzervorm en comfort. En dat die ontregelt de meeste kompas. Het heeft er bijna nooit iets te maken daarmee. If je lassie door een kantasi, je doet een sandine klop, of je weer een sandine klop, waardoor missie abamoro biji satelliet yo lassie.
Maar te ishi kompas ontregelen. Het heeft er niks naar te bijgeloof. Oké, dus Majangnapu ook in berggebieden, aan de voet van een berg vindt men meestal deze winter. Dat is wel waar. Ja, kan de naar bij de toe. Pena denk je ade. Let jamin drie voor tade. Oké, dat niet verstaan. Wat wel zeker is dat de slaven in Suriname op aanwijzing en bemiddeling van de Ampuku Winti in contact zijn gekomen met de Kantamasi Winti. Wat is daarvan waar? Niks van waar. Niks van waar? Nee, absoluut niet. Kantasi konto. Hij kan zich ook onzichtbaar maken en zo kan het dat een persoon die een Kantamasi Winti heeft zich soms kan verplaatsen zonder gezien te worden. Alek vader mij tak toch? Ik kan van mijn takken. Suriname behoort altijd tot de 17 rijkste landen. Maar ik vind normaal ontkennen normaal pot next kon ter tafel. Dan abagudu mij normaal pot en kador. Ik abakantasi mij no lukis refino sani. Ano altijd to je pi purin san. Toevalligheden kan de. Maar wa ampuketje bijvoorbeeld moro bumba kalikwa kantasi. Wa pawinti moro bumba kalikwa ampuku. Dus ano don dat ja wa kantasi. Ja, voor nee, absoluut niet. Want busin je doen tintro moro bumbaka. Dan iemand aki, ik heb vervolgd tapasaan die uitspraak gezien van deze gaven hebben de gevluchte slaven, ze werden barons genoemd, gretig gebruik gemaakt. Dus dat klopt dus niet. Nee, apukucha en smagwe. En inji heb daar busin. Oké, de overleveringen luiden dat de gevluchte slaven veranderden in boomstronken en zandhopen wanneer de Musus en hun meesters hun dorp naderden om vervolgens doeltreffend en efficiënt de aanval in te zetten. Wie? Dus als ze bezet, ik bezorg dat de gevluchte slaven veranderden in boomstronken en zandhopen. Kom begin tegen den smadisi. Redi musu die je zo mensen maar je die verraders plekje en hoe ver ik kan dat of niet. Maar de redi musu ben de ook to de moral lepman voor winti, want zij hadden de vrijheid om voor kan doen sani gewoon voor de men kan gaan vette die weet maar toch die kodak arrangeren toen dat tijd. Na de moral lepman die ben de voor foto die ego vette en zomaar denk dat de redi musu kon na de man dat op een bepaald moment jaag boni op toe. De man dat op een bepaald moment jaag boni op de no kon kier boni uiteindelijk maar feti pe boni ba ano die de wetman altijd boni bij week of bij strekken terug want wetman boni bij nya meestal dem tak nyang au vernietig je maar already musu be apobia de be apobia die de man alvast de no ba flow hè. Fugo mek a obia drape, dus pede ben dekba, jij de beka rokonen en rede moeten ben tja valk tof obia. En de man dat die denk gewoon dat je bot trombone strong kan de wet mama no de man dat die wansan bob sa drape. De man die tak de box tegen rede musu, dat de ook kan zien dat look de man dat die. Want in a afeti boni be lepi, de aluku be lepi. Maar op den duur, die afeti echt tussen aluku nanga onjuka, nanjuka wini. Ja. If je dena obja geschens jo jering, tak jo saptak na de mandat ko wini. Dan ma trataki jazo, de Kantamasi Winti onderscheidt zich in. Dan mo leesak na jazo. Kantasi amasi, koro, kantasi ogidi, akoro, basi fu ogri, amasi obia ogri boy. Kantasi akoro, kantasi obia, amua, kantasi akoro, amasi, weti kamisa nengere, na kantasi apuku. Mina sa as mij bedoel na deneng, maar het is onsamenhangen. Ja. Het is een beetje van lekte potinja na tafra, na mooi dringelijk van friarti ramgo. Tak mi friarti de damonyang, dan me moksi alasan samen, dan mo proberen het gaat niet lukken. Oké. Ja toch, as aan dat ne klop. Isa karwa akantasi ogri boy. Boy ne koin voor die na mandatori. Oké. I belediging en sorry tak ano boy. Nee man. Dan Archimandi is dan maar Jouzu en vanaf nu met je gelegenheid voor een bel naar Wanjuru. We gaan 10 minuten tot een kwartier morgen lang afvaren. En u kan stelvraag ook over Kantamasi onderwerp zo behandeld. Was er een moment dat ja, densma missie voor reactie kon toe van kleur voor Akantasi penesma met een tak werkelijk. Akantasi no weer heel zwart. Reden waarom je jere van eteren tot af mi weti kamisa nenge en hij taki mi weti van communiabla.
Ano de nanga pisi blakana entrefu. Okay. Epi shiwan sani di ewe rood zwart, geel zwart, nosso, oranje zwart, den soort zwart dati na bakru. Oké. Ewe zo. Wat ik eerst het telefoontje. Oké. En zeg eens, goedemiddag, u bent in de uitzending. Ja, goedemiddag. Tot wie spreek ik? U spreekt tot Audrey. Audrey, zeg het maar. Ik heb geen vraag, maar ik wil versterken mevrouw Ramon, naar ADI Futide. We beginnen voor krachtig, gezond, morgenwijsheid, lobby in. Ik een organisatie, we beginnen voor krachtig in toe. En we weten dat die alasan sa de bezig zijn. Usashi afroeg puse. Begi masra fu segi en fu gen furu koloku. Misaba begin fu akata kondre na bersaba. Misaba fos tai da tai pai. Dus meneer Ramon, heel veel geluk, veel kracht, veel wijsheid. Dank u wel. Iedereen die verbonden is aan uw stichting. Oké, dankjewel Audrey voor je reactie. Ja, oké. Archibang, mi kiswang balik nono de door taki de live verbonden ng Lloyd Groenewoud. Vanuit is het KKF gebouw? Van? Op Carlos Lindveld vanuit P, zo'n locatie? Vanuit de Residence Inns. Kan ik gewoon de telefoon opnemen nu? Kan je me even zeggen wat ik moet gebeuren? Ik kan gewoon, want mi nono de mi ding van het trust die mij. Oké, dus die telefoon is met Maar gewoon mijn best aan de lijn. Carlos Lindveld, ben je er al? Hallo Carlos? Nee, meneer Lindveld deed ja. Dus ik stel voor dat if meneer Lindveld ik kon die man assisteren, ik kan gewoon even morgen varen naar die vragen, ja. En dat is goedemiddag, je bent in de uitzending. Hallo? En dat is goed. Ja, u bent in de uitzending, zegt u het maar. Ja, goeiedag. Tot wie spreek ik? Uw radio is te luid. Maureen. Maureen, zeg het maar, Maureen. Ja, ik wil meneer Magna even vragen. Ik had hem gebeld over dingen, een boodschap van Watramma en zo. Dus dat hij even kan uitleggen wat het is. Massa Ramon, een vraag over Watramma had ze gesteld. Ik weet niet welke vraag dat was. Ik kan me niet zo direct meer. Mevrouw, kunt u die vraag ik kan herhalen de vraag. Kunt u die vraag herhalen? Die van de vrouw is al weg. Oké. En SRS, u bent in de uitzending. Hallo? Goedemorgen, goedemiddag, u spreekt met de SRS. Ja, goedemiddag. Ik zal even mijn radio zachter doen. Ja, graag. U bent vanuit Suriname? Nee. Ja, naar Dwight Taki. Ja, Dwight Veide. Holland. Naar Holland, je belt me pop naar Senang. Holland. Ah, Dwight, zeg het maar. Me bel voor winsi basida pewang sweet day. Ik ben bel morgen eerder tapade, maar waarschijnlijk heb je een long, dus dan ben je aan de telefoon. Dus me reken dat kom proberen voor Luco is mobiel was. Was me wel 100.000, maar ik ben Klopt. Dus me breed dat me kies van alleen, me volg Asani op de voet. En we waren kraka akata kondre en me schreef de bezig ja zo in Holland naar pistori sabasi sabi en het ziet er goed uit. Contact is zo, dus jullie gaan er wat meer van horen. En ja, voordat ik zo, ik wens jullie een fijne uitzending. Dankjewel Dwight. Uitzending. Oh. Dankjewel Dwight. We gaan naar de volgende beller terwijl ik deze muziek op de achtergrond zet. En zo is goedemiddag, tot wie spreek ik? Ai, mooi man. Ai, Taki. Semang met Taki. Ai, na banal. Chago. Yere na, mdo ang kapasari. Rambe Taki, apupu epein alawi. Maar di wan stap nou, wan desma alter met Taki, di dema mekare winti kong. Da apuku de tap kromanti ai daarom meki amang epet ala den winti te amam kalok tu te mang eji play yo anta be fak Mas Ramon kay reageer tapos na mino yera last piece. Ikaw ta last piece ito? Dos di de mekare winti kong da apuku de tap kromanti ai dos da no am de trawan no shidi apuku doro jawan de na bocara mandat konja. Oké, Mas Ramon kay reageer tabati? Ja. Actori dat no deso. A
konfu ampuku ala de winti kona aboto samen ja. Maar dan de abdemite vading do doro en zo maar fos doro fu ala winti akumantia opete fos kong ma no saka a drive kanta mai free ama ko luku ma a fos winti di kadoting di saka na of motak over sa apuku fos winti di barija na ampuku. Fa den pura eerste masa den pura taboto bende wan slaven. Fa enfutu kis asanti aso ampuku barne tapu. Hey mi ajuba mi fu mama ajuba bo bisengene. Dat wantak ashibusi. Busi ajuba betekent emma betekent busi mimma atak mifu mimma ajuba des abusi to en apuku fosi bari drape over asan fa ay weer nou straight tussen kumanti nanga ampuke sa heel aparte tori pe de bestri sumai chibri moro trawan pe kumanti go chibro melis fosi rika apuku fening ma di apuku go chibri da go chibrin akumanti ay wiri ne asingo ka doro taki pele mine pele moro mika pele me pele finga gamai des de ay fiert ay sukuma no man fenda ay afieta kwansan dine ay wira dak nom ne primoran me suku jada me fieta kwansan sam ne shi en minoma sani de nami ay wiri des dat na pisfa dat is een mengon tussen ko en elkaar. Maar het is een allerie in abi dat je maar onderscheiden. We gaan naar het telefoontje. SRS, goedemiddag, je bent de uitzending. Tot wie spreek ik? Oplichter. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? SRS, je bent de uitzending. Tot wie spreek ik? Rambumba Candida. Rambumba Candida, mevrouw. Nee, verstaan Masra Rama, dan had deze en ik moet voor Hillary Westerlo. Oké, mevrouw Westerlo. Dan wil ik actie taki. Meneer verplicht doen, maar dit is mijn belko voor de kantak. Lingere vast, lingere tongo, wat zou we taki? Nou, serana tongo. Oké, dat nou op deze telefoon toe, want ik voel ze dan toch, maar ja, toen maar naar Holland zijn verstaan ze dan toch helemaal, dus dan zou ik bulken even naar Hollands geding, maar geen probleem mevrouw, hoe artiest jij het aquí? Oké, dankjewel. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo? Ja, hallo, ik ben in de uitzending. En Brahman gefeliciteerd. Het komt de Chantrel en ik wens u heel veel gezonde, gelukkige en vooral alleen maar succesvolle jaren na deze. En het komt van uw nichtje Chantrel. En dan was je piep. Dankjewel. Ja, Archimang, is het aquí, uitzending knap ook in het teken voor afvaljaar Dave Masra Magnak. Maar is het aquí, Masra Kleid, Carlos of Kleid? Carlos, kon je naar uitzending, dan wordt aquí Carlos Lindveld die aan de lijn, kan op dat? We gaan proberen. Over enkele minuten is meneer Lindveld in de uitzending, maar dan gaan we live vanuit Residence Inns. We Abib Karifest, naar Karifest Taki. Naar Karifest Taki. Dat we hier samen met Lindveld Abib vermelden. Ondertussen we gaan varen naar een volgende telefoontje. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Goedemiddag, mevrouw Maknaak. Mevrouw Maknaak. Zegt u maar. Ik wil mijn neef feliciteren met zijn jaardag vandaag, zijn 49e jaardag. En dat komt van familie Maknak van Komowene. Oké. Yes. Oké, bedankt voor uw bijdrage. Oh, odi. Dank u wel. Ja hoor. We gaan naar het volgende telefoontje. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Ja, goedemiddag. Mijn naam is Charles. Charles, zeg het maar, Taki. Ja, nu wat actie was Sani, want meneer zoals meneer Maknak is ook bepaalde Sani, mag Sami wat niet zien verbetterlijk in. Meneer Maknak tak zo net tak bepaalde voor de winti konang koto. Maar nu was dat is hij bedoel de winti de nadens mas chin sang konang aboto, dus de konang aboto de winti de nadens chin. Want eigenlijk if you look Sani van de tapa geestelijk vlak. Eigenlijk ben ik voor van hoe doet toch. Dus ben ik stanga boto. Dus aan de kritiek me liever ja, maar we gaan gewoon verduidelijking. Dus samba sala mas nak bedoel dat de winti kon aan boto.
Oké, meneer mag nog op kita pa afvraag dat die. Masara mo ikap. Kijk, in Aleri, de asan op niveau sa Aleri konta. En dat je abba geestelijk boto sa winti kom. Geestelijk boto? Ja, en daarvan heb je 5. Die TD in Aleri, dat je ook kies Aleri dat die wan. Asan a winti begeleidensma kom. Dus winti begeleiding, voor sambem doro, sa gado be wan doro jaso. En dan, I abita ki winti ben san dadens maschi of in de omgeving. Maar je hebt de 5 geestelijk boto die te wan winti kon daarmee dateert a winti uit dat ting sa adoro. Te tak geestelijk boto saya bedoel na ano tak a boto fysiek. No. En dat dins man begrijpt. Want winti na vervoer van Ouduf Waka. Nee, dat maar alleen dit op een bepaald niveau peding san dat de aangegeven. Bijvoorbeeld Barada Dikanja Asabena Buskondre va adape adeja toe. If je waka van zijn juiste passie dat je op jou kom, eerste vraag zij accent aki fa botonen die kom of emustegi. Da 5 ning nomo akankari. Maar nefu aboto oji aan a capaciteit van winti, a oru van winti, dus a lepifing, nanga sana ing. En sana in positie. Want aboto op verschillende delen. Maar het zijn geestelijke boto die ano libisma wakanangen kong. Den tori eigenlijk deji faden kong. En ik van you kong ik kon nanga boto. Aso deji antaku ko in formatie. Maar dat deji aan dem taak nanga de indelen sa de behabi. Dus a hiërarchie. Dat hij maar soms man maar snap den san dat hij onder den ook kies de leri. Afra fama mine fening verferi. En hij op het rasma ay. Maar voor tek den san is boom ano kile even jos don ja so deze ne. In de na leri. Dat je kiesing en de boto dat na fevi. If me wan sabe van trusan den na datra tabari wan kromanti. Da kromanti kai tak omensan at kan da wa apuke priv da pef kromanti. Dan mi accent dat ma die taki. Bijvoorbeeld if ataki mi ben de inating di demambe fet tapu atefu kosomponu yau. Kosomponu yau. Ja, kosomponu na waf den boto sa de tak mano wan boto kosomponu na apondo sambe puru slafu shoro fu Afrika chagona mabotos fu den slaf sam chaden kom. Okay. Dat te you osingi jim le kumanti man taki I hebi I gevaarlijk tak aboto di men chankap kosomponu yau da me taki ya laulau san yap chinenga pouche badi beduantino abra. Ja toch, dat zijn de zetten die over elkaar. Hoe ver kom je uit. Maar dan voor actie kan je daarmee if na wasan dene tapu da singi dat want dat kan de wasan say probeer voor en de male kan de wa ampuku dan me accent dat we die ben de na apondo be apu kanu ne tapu fa kanu bene fu sabe meki en if man piki dat dan is dat nou dat be over de ben pis dat op begin fa don dan moet zijn dat kan kopro kanu en a kanu ben de batoimina. Oké. Ik begrijp de zijn standaarden die er zijn. Kom go even snel over naar Carlos Lindveld. Carlos Lindveld de Dina uit Carlos Beider. Hallo Carlos, kom in Carlos. Meneer Lindveld. Una verbinding. Carlos Lindveld Beider. Hallo Carlos, als je maar nu verbinding schakelen over naar Carlos Lindveld. Maar los me foto even dat Carlos ook is. Je bent bij het programma hoor. Meneer Lindveld, bent u er? Oké, maar ik hoop dat... Ja, ik ben er. Ja, kan je gaan? Snap me daar wel. Adoro nota. Ja, adoro. Serieus, met me was sorry, zou was aan niet. Ik ga me vrij abderen. Meneer Lindveld, kun je daar reageren? Ik kan reageren op wat meneer Lindveld. Carlos. Ja, dus... Ga je gang. Ja, reageert op wat aan dus kan de allemaal binnen voor tomorrow snel. Ga je gang. Carlos, ben je er? Ja, maar horen jullie me wel goed daar? Ja, ik ben er. Ga je gang. Carlos, je valt uit. Oké. Hoor jij me goed? Ik val uit nog. Nu kan je praten. Ik hoor je nu wel. Ja, ik hoor je wel heel goed hoor. Oké, ga je gang. Ga je doen wat je moet doen. Oké. Waar ben je nu? Oké, ik ben nu in Residency Inn. Zo meteen hebben we...